Ik ben hier bij Museum Belvedere in Oranjewoud, want we hebben komende vrijdag een grote tentoonstelling openen over Willem van Althuis. Een prachtige schilder. Aanleiding om deze tentoonstelling te maken is eigenlijk het verschijnen van deze monografie over de schilder. Schreeuwt door Suzanne van den Berg. Klazine Hofstee maakt de volgende reportage. Ik moet gewoon zo vrij ergens heen gaan en ik moet het mooi vinden, dan moet het mij niet in een aanvleien. En zodra het mij aanvleurt, dan is het klaar, dan komt er later wel eens wat uit. Gastelaan is een plak dat Willem van Althuis aanvleeg. Hij kaamde graag. Het landschap, de objecten, de kleuren en het licht fascineerden hem. En dan benam de hang in Laaksem. Hij had het gebouw vaak schilderen. Je zou het kunnen zien als een ankerpunt, een plek waar hij steeds weer terugkwam. Dat kun je letterlijk opvatten. Ja, hij kwam hier natuurlijk vaak ook fysiek en dan liep hij hier rond en dan genoot hij van het uitzicht. Maar ook figuurlijk gezien is het een ankerpunt, want het is een plek waar hij in zijn werk ook steeds naar terugkeert. Er zijn bijna 20 werken van het pakhuisje bekend, die door Van Althuis geschilderd zijn. En die werden eigenlijk altijd gemaakt in een tussenperiode, als hij net een heel groot werk had afgerond. En als hij zich weer op moest laden om naar een ander werk toe te gaan. Ik wil eigenlijk een serie maken. En dan hing je verschillende soorten lichtinval. En ik verschillende kleurtonen, maar wel al je grijs. Waarom werk je nou altijd vanuit het grijs? Ja, dat is denk ik wel een stemmingskwestie. Nou, dat is krijg je haast. Maar deze verschillende kleuren, maar dat mengen, maar dan in de gevoelens en daar kan je net achter komen uit potjes waar. Ja, dat laat gewoon een gevoel. Soms is een schilderij dat neigt naar blauw en staat en er blauw in broek is. Maar dat kan ik wel eens naar reet of wat naar giel. Het maar krijgt hoeveel je op dat staat. Er komen in de tentoonstelling 16 van te hangen. Dus 16 van die kleine schilderijtjes van Laaksem. Allemaal op hetzelfde formaat. Hetzelfde onderwerp. Allemaal net even anders van sfeer. Je zou bijna kunnen zeggen allemaal geschilderd op een net even iets ander moment van de dag. Maar altijd dat waterige, grijzige licht wat overheerst in die schilderijtjes. Dit is een schilderij uit 1973. En dat is een van de eerste schilderijen waar hij van het figuratieve oerstapte naar het abstracte. En hij broekt hier nog de wat huddere oergang in, van donker naar licht. En dat is in zijn letterwerk dat wordt verhoren. Dan werd dat heel iets vloeiender? Ja, ja, ja. Die techniek die had er hem zelf leren maar in de tijd. Want het had net zo lang geworden na dit schilderij. Toen kwam het orenwerk al. Zo'n Tjeerd van Althuis beheert de Willem van Althuis Stichting en past het op het werk voor zijn heid. En dit is een hele mooie foto van hem, vind ik zelf. Deze heb ik bij ons op de website staan. Je staat er ook mooi op, hè, met die durende blik in die viertes. Ja, precies. Typisch jouw ja, heid. dat vind ik wel typisch mijn heid eigenlijk, ja. En waarom? Ja, omdat er altijd al vaak mijn moed op bron. Zoals die horizon, die zit er ook direct al bij, hè. Past wel bij hem. Ik een horizon die wat verrint. Ja. Nou, dit zit aardig stief. De kamer hing het oors altijd vol met schilderijen, maar nu binnen de morgen wat leeg. Zij is het sneeuwlandschap van de Kniepen uitliend onder de expositie. Er zijn schilderijen die van alles meemaken hebben. En er zijn schilderijen die niks meemaken hebben. En dat schilderij van mij had dat dus weer eigenlijk niks meemaken. Het is een heel saaie schilderij. Want dat hangt al 30 hier bij mij boven de bank.
En het enige wat er verloren is, dat er nu en dan eens een nieuwe bank komen is, maar dat schilderij hangt er altijd nog. En dat zal nou voor het eerst, zullen andere mensen dat in een grote tentoonstelling zien. Heel voorzichtig. Wat is dit voor schilderij? Schilderij van Willem van Althuis. En een schilderij wat we heel graag wilden hebben en wat we nu dankzij een succesvolle actie van de site Voor de Kunst hebben kunnen verwerven. En vormt straks een prachtige aanvulling op de tentoonstelling. Ik vind hem zelf prachtig van kleurstelling, van toon en van compositie. Die horizontale lijnen met dat ritmiek van die verticale elementjes. Wat hier in terugkeert. Ja, ik vind dit een geweldig schilderijtje en ben iedereen dan ook dankbaar die er aan mee heeft geholpen dat we het hier hebben gekregen. Ja, er zijn duizenden dingen die net op mijn schilderijen voorkomen. Misschien wel miljarden. En er zijn alleen nog maar heel enkele dingen die er wel op voorkomen. Dat is maar een heel iets beetje dus. Ja, het belang. Hij heeft natuurlijk prachtige werken gemaakt, een hele eigen stijl. Maar eigenlijk heeft hij gewoon zijn eigen signatuur ontwikkeld in totale afzondering. Ja, hij zat daar in zijn atelier op de 16 Roede. Had wel contacten in de kunstwereld, maar die waren ook vrij minimaal, zeker in het begin. Dus het is iemand die zichzelf eigenlijk grotendeels heeft opgevoed. En dat leidt tot een heel eigenzinnig oeuvre. En ja, prachtig. Ja.